Yo, it's Ro en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering van Waardeloze Weekend League Rewards. Vorige week is mijn video mislukt. Mede daarom ben ik nu overgegaan op OBS Studio. Dat gebruikte ik in het verleden ook al. Toen ben ik overgegaan naar OBS Streamlabs. Maar ik heb daar vervelende issues met audio. En dat wil ik niet. Ik ben nu even tijdelijk overgeswitcht naar OBS Studio om te kijken of dat beter is. Als dat niet beter is, dan gaan we op zoek naar iets anders. Vorige week aan de reward video heb je niet veel gemist. We hadden 2 hoge rated player picks. Alleen het waren 2 spelers die wij niet konden gebruiken in ons team. Dus nou ja, ze chillen een beetje in de club en wachtend eigenlijk totdat ze in een SBC worden gegooid, denk ik zo. Laten we gewoon lekker naar de rewards gaan. Zoals ik al aangaf, de rewards van vorige week waren niet bijzonder. De packs waren waardeloos. Zowel de untradable packs als de tradable packs. De player picks waren qua rating goed, maar qua bruikbaarheid voor mij niet. Ik weet niet exact welke rang we hebben weten te pakken. Volgens mij hebben we rang 1 vast weten te houden in divisie 3 aan de rewards te zien. 4 rare mega packs untradable en 2 rare electrum player packs untradable. Dus ja, daar gaan we gewoon lekker voor. Lekker veel pakketjes. Rang 1 inderdaad, divisie 3. We zitten volgens mij best wel dicht tegen divisie 2 aan, maar ik heb vaker dicht tegen divisie 2 aangezeten. En op het moment dat het dan echt toe gaat doen, als je die laatste pot of die laatste 2 potten moet winnen, dan verlies je er ineens weer 4 achter elkaar en dan ben je weer terug bij af. In ieder geval, dat is in mijn geval dan zo. We hadden ook voor 70.000 coins kunnen gaan, weet ik nog uit mijn hoofd, had ik gezien. Maar goed, dat doen we niet. We beginnen met de Rare Electrum Player Packs, want daar zitten ook 6 zilveren kaartjes in. En ja, daar hebben we niet zoveel aan als ze untradable zijn. Hier zit helemaal niks in. Geen walkout, geen borden. Dit is gewoon helemaal 4 keer niks. Lala. Alles gaat lekker naar de brandstapel. En we gaan door naar de volgende Rare Electrum Player Pack. Als een 65 CDM, als dat het beste is wat in het pakketje zit. Nou, dames en heren, we kunnen ons lol op. Oké, deze 2 packs kunnen we gewoon vergeten. Het gaat nu eventjes om die 4 rare mega packs. Daar zou gewoon best wel eens wat leuks in kunnen zitten. Geen walkout. Geen borden. Oké, maakt niet uit. Dat kan. Hier zou nog borden achter kunnen zitten volgens mij. Ik weet het niet eens meer zeker, maar volgens mij zouden hier nog borden achter kunnen zitten. Dit zit er, voor zover we nu kunnen zien, niet. Nee hoor, gewoon weer de roon. Oh, hoe vaak gaan we de roon vandaag nog packen? Oké, nou ja, hopen dat we nu een beter pakketje krijgen. Zou fijn zijn. Zou leuk zijn. We verwachten het niet, maar we hebben... Nee, oh, shock. Ik dacht heel veel dat we een walkout hadden. We hebben weer... Hebben ze deze kaarten geüpt of zo? Ga je deze kaarten nou ineens nog vaker in je pakketjes krijgen of zo? Want dit is al de derde op rij, man. Kijk, als we nou 3 walkouts op rij hadden gehad, dan had je mij niet... Kijk, we hebben in ieder geval 2 dubbele borden. Het zijn wel waardeloze kaartjes. Daar niet van, maar het zijn wel dubbele borden. Denzel. Yep, leuk. Leuk. Dan hebben we nog 2 rare mega packs over. Kom op, laat hier nou even wat leuks in zitten. Laat ons niet gewoon weer verdrietig achter. Walkout, yes, kom op, let's go. Het is geen freeze kaart. Dybala. Die hebben we al een keertje gepakt deze FIFA. Maar dit is gewoon lekker. Dit is geen kaart die we gaan gebruiken. Maar dit is wel gewoon lekker. Vorige week hadden we het dan niet. Maar die aantal weken daarvoor hadden we het gewoon steeds. Een untradable walkout. Dubbele walkout! Nee joh, dit gebeurt mij nooit. Het is dan wel typisch dat het in een untradable pack gebeurt. Maar weet je, met de SBC's die EA naar je toe gooit, is dit wel lekker hoor. Dit is wel gewoon lekker. Hunterkaartje erbij, ja hoor. Dit is genieten. En dan hebben we nu nog 1 rare mega pack. Laat hier ook even zo een lekkere walkout in zitten, dames en heren. Hij wil niet eens openen. Er zit gewoon zoveel in dat hij niet in één keer wil openen. Je moet 2 keer klikken. Hier zit echt gewoon een beest in. Geen walkout. Kut. Ik wil een walkout. Argentinië, alweer. CM. Ja, dat is de Argentijn die je wil hebben. Dat is precies die Argentijn die je wil hebben. En Felipe Anderson. Felipe Anderson is een baas. Alleen dan niet deze kaart. Oké, 5 waardeloze untradable packs, 1 waardevolle untradable... Kan het niet meer uit. Mijn woorden doen het niet meer. Gewoon 1 pack met een dubbele walkout. Dus dat is
Gewoon lekker. Dan is het nu tijd voor die Weekend League Rewards. Let's go. Misschien dat jullie me nu ook wel wat harder horen. Ik zag dat mijn microfoon best wel zacht stond. Er is ook elke keer weer wat mis met mijn video's. Hè. Het is echt ongekend. Zucht, steun, kreun. Weekend League Rewards. Het Team of the Week is... Ik word er niet heel warm van. Qua player picks, ja, wat zullen we ervan maken? Ik heb even niet top of mind wie er allemaal in Team of the Week zitten. Qua Weekend League, we zijn gestopt toen wij 14-9 stonden. Goud 1 was in theorie nog haalbaar, maar de gameplay was zo dramatisch zondag dat ik gewoon maar ben gestopt met spelen. Dus vandaar goud 3. 30.000 coins, 2 megapacks, 1 rare player pack en 2 player pick special items. De player picks. We gaan het zien. We zien het wel. Ja, we gaan gewoon lekker voor Anthony. Fuck die rating, we hebben al genoeg kaarten met rating, dus fuck dat. We gaan gewoon lekker voor Anthony. Hoppata. Genieten. En dan nu? Als je drie keuzes hebt en de beste is een 78 rated, dan weet je eigenlijk al genoeg, toch? Dus, dit zijn de player picks. We hadden eigenlijk niks verwacht, dus dit is wel gewoon prima. Ik denk dat deze week eigenlijk gewoon hetzelfde wordt. Dat we gewoon lekker tot goud 3 spelen en dat we dan klaar zijn. Want ik verwacht niet dat de servers ineens beter zijn dan dat ze vorige week zijn. Ik weet niet wat er aan de hand is, maar het is de afgelopen week is het drama. Ik was blij dat ik zaterdag een goede dag had. Dus dat ik eigenlijk redelijk snel, voor mijn doen dan, relatief snel bij goud 3 was. Maar goed, we gaan zien wat er in de reward zit. Megapack nummer 1. We hebben een walkout. Het is een Champions League kaart. Italië. Immobile. Oké, nou ja, weet je, het is een walkout. Het is een tradable walkout. Dit is ook een walkout die we al eerder hebben gehad in deze FIFA. Dus wat dat betreft is dat wel opmerkelijk. Maar het is wel gewoon een 87 rated. Ik zet hem op de transferlijst. Ik weet niet of ik hem direct verkoop. Ik ga ook nog even kijken wat voor SBC's er zijn. Maar misschien dat ik wel gewoon lekker een SBC'tje erin jas. Dan hebben we nog een megapack. We hebben dus gewoon een tradable walkout. En dat is volgens mij echt al best wel een tijdje niet gebeurd. Dus we mogen niet klagen. Die gast is ongeveer 40k, iets minder geloof ik, volgens mij 35. Maar ja, we hebben al gewoon ja, betere Weekend League rewards dan dat we vorige week hadden. En die week ervoor, en die week daarvoor. Misschien zelfs bij elkaar opgeteld. Nou, nu hebben we dan geen walkout, geen borden. Dit is een pack waar je niet vrolijk van wordt. Maar goed, we doen het gewoon lekker. Hoppata. Weg ermee. Snel uit mijn zicht. En dan hebben we een rare player pack. En dit, ik zeg dat volgens mij best wel vaak. Dit zijn de packs waar je eigenlijk best wel wat van verwacht. Maar deze packs stellen je het meest teleur. We gaan het zien. We hebben geen wolken, we hebben wel borden. Maar ja. Brazilië, RM, Spurs. Ga weg. We hebben Gomez. Nee joh. Is Gomez nog wat waard? Gomez is nog steeds wat waard. Jawel, jongens. Oh, let's go. Dit is een goede pack. We hebben Gomez. En uiteraard gaan we Gomez niet gebruiken. Want, ja, weet je. Nee, gewoon nee. En Lucas Moura. Dus. Dat. Jawel. Dat waren de packs. En we hebben gewoon ongeveer 80k uit deze packs gehaald. Dus ik kan niet klagen. Dit waren, ik zal niet zeggen hele goede rewards. Maar dit was wel gewoon lekker. Dit waren gewoon lekkere rewards. Het zal me niks verbazen als die Anthony gewoon echt een lekker super subje is. Dus die gaan we er gewoon ingooien. We gaan gewoon kijken wat we daarmee kunnen. En dan, wil ik jullie in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Laat even in de comments weten wat jij heb uit je rewards, want daar ben ik wel benieuwd naar. Ik zie echt de meest insane dingen altijd voorbij komen op Twitter. Of mensen die dan in mijn stream schreeuwen van hey, ik heb lekker Mane, Fut Freeze. Ik haat jullie eigenlijk, maar toch hou ik van jullie. Ja, laat het gewoon even weten wat je hebt gepakt. Ben je nog niet geabonneerd op dit kanaal? Vergeet je niet te abonneren. Mijn social media kanalen staan hier ook allemaal onder. Ja, leuk. Mocht je zo een shirt of zo een trui willen, link staat ook onder deze video. Wat hebben we nog meer te vertellen? Niet zoveel, denk ik. Heel erg bedankt voor het kijken. Daag! Jezus Christus, loopt die graftak weer achter zijn mannen. Fucking hell.